De directie en de meisjessenschipsrie van de basisscholen SWS Oude Ziel in Oudebeeld-Ziel zitten hier bij elkaar om te praten over de crisis op de scholen. Die is hier dicht, nooit meer dan de helft van het team hem ziek melden hier. Aanleiding is het ontslag van een tijdelijke leerkracht. Een partij hierover, Roen uit de Haan, waaruit het conflict alleen nog maar heger oproen. In Friesland binnen in 2014 verspreid door de provincie 174 hennepkwekerijen oprollen. Netbeheerder Liander had een inventarisatie maken. In heel Nederland is er in 2014 volle meer stroom uittapen door hennepkwekers als het hier daarvoor. Er worden meer kwekers ontdutsen om te verschillende instanties beter geerwerkje. Een uitslaande brand had juist de jong voor een soort skeerswaardig een wenning aan de Moenenwaai in Verwert. De boppenwenning is voor een groot pad aanbaand. Op het stuit van de brand wien de bewoners net in de wenning aanwezig. Wat krijgt de oorzaak van de volle brandwest had is net bekend. Helptjeesten haar van de morgen een man uit het wetter langs de Emmakade in Ljouwert redden. Een fietster die had de moas betiet dat er een in het wetter lag en was kogen de helptjeesten. Die hebben de man uit het wetter hellen. Daarbij is een doeker van de brandwacht inzetten. De man wie onderkwollen en is naar het ziekenhuis gebracht. Joen en vannacht temperaturen om het vriespunt hinnen en kans op winterse buien. Vannacht en monier kans op gladens. Morgen oerdij zinnen en winterse buien bij zo'n 5 graden. In de joen en nacht sneeuwbuien.